deze reuzen te gaan bekijken die volgend jaar in augustus naar Leeuwarden komen. Het is niet zomaar een reus die langs komt lopen, maar deze reuzen die spelen echt een verhaal. Wat ik heel bijzonder vond was de manier waarop ze met vrijwilligers en linten de optocht begeleiden. Dat vond ik echt in die zin uniek. Had ik zo nog nooit eerder gezien. Nee. En met de gedachte dat je eigenlijk in Leeuwarden de hele route zou gaan af moeten zetten met dranghekken. Daarvoor zie ik nu dat dat gewoon niet hoeft. Het zijn brede straten, het is ruim opgezet en onze infrastructuur in Leeuwarden is nogal wat anders. Dus samen met onze partners zijn we gewoon in staat om dit evenement goed te laten verlopen.